Goedemorgen allemaal. Welkom bij de breakout sessie van Basilisk. Vandaag gaan we het hebben over het reduceren van krimpwapening met zelfhelend beton. Naast mij Bart van der Woert, oprichter en directeur bij Basilisk. Aan mijn andere kant Sansu Sirak, projectengineer bij Basilisk. We hebben de sessie als volgt ingedeeld. Eerst zal Bart beginnen met een inleiding van deze innovatieve toepassing. Vervolgens zal Sansu verder ingaan op de techniek. We doen het aan de hand van een presentatie. Deze wordt nu binnen enkele ogenblikken bij u gedeeld als tweede scherm. Na de keynote zouden we nog iets van 5 minuten over moeten hebben voor vragen. Ik wil u dan ook aanmoedigen om ons vragen te stellen. Daarvoor kunt u een e-mail sturen of de chatfunctie gebruiken. Ja, laten we maar snel beginnen. Aan Bart, aan jou het woord. Ja, dankjewel Mark. De presentatie is gestart, als het goed is. Ja. Green Basilisk, opgericht in 2014 als spin-off company van de TU Delft. Inmiddels zijn we een aantal jaar verder. Het gaat allemaal over zelfhelend beton. Wat wij doen, wij ontwikkelen, produceren en vermarkten producten voor duurzame betonoplossing. En dat doen wij in nauw overleg met de TU Delft. Denkt u het team, het is inmiddels weer wat groter geworden. Niet iedereen staat erop, een paar mensen zitten momenteel in het buitenland. Maar inmiddels zijn we wel actief in een hoop landen, met name Azië, maar ook Afrika. En volgend jaar hopen we in Noord-Amerika te kunnen starten. Hoe werkt het nu? Even in een nutshell. Wat wij doen, wat wij gedaan hebben, wij hebben sporen, bacteriesporen geïsoleerd. En die bacteriesporen die voegen wij samen met een activator en nutriënten, zeg maar voedsel, toe aan beton. En eigenlijk gebeurt er met die beton heel weinig. Maar op het moment dat er een scheur optreedt, dan komt er vocht in de beton. En dan wordt die spoor die wordt actief. En dat ziet u een beetje dat plaatje. Hij ontwaakt uit zijn slaap, maar in feite gaat die spoor ontkiemen en er vormt zich een bacterie. Die bacterie die is volkomen onschadelijk voor mens en dier. Maar wat die bacterie doet, die neemt het voedsel tot zich en dan gaat die limestone, oftewel kalksteen, produceren. Met dit kalksteen wordt de scheur geheeld in het beton. En als die bacterie helemaal ingekapseld is, dan gaat die ook dood, want dan krijgt hij geen water meer en geen zuurstof. Maar voordat hij doodgaat, produceert hij weer een spoor en gaat hij als het ware in een slaapstand. Krijg je nou na 10, 5, 20, 50 jaar een andere scheur, een nieuwe scheur, dan krijg je het hele proces, begint weer opnieuw. Hoe ziet het er nou in werkelijkheid uit? Dat kan u zien op het plaatje links, een gescheurde betondoorsnede. Na 20 tot 40 dagen, een beetje afhankelijk van de temperatuur, heelt deze scheur en met kalksteen en is hij volledig dicht. Hier een ander voorbeeld. Iets grotere scheur, een proces van gemonitord en de laatste dia zit die scheur bijna aan het eind van het proces dat die bijna dicht is. Mooie techniek, beton wordt daardoor duurzamer, wordt sustainable, beton gaat langer mee, vraagt minder onderhoud. Maar sinds 2017 zijn we iets verder gaan kijken van wat is nou een extra added value voor dit product. En dat is eigenlijk wel de game changer, is dat Healing Agent in staat is om een gedeelte van het staal in het beton te vervangen. En dat is gunstig, want betontechnologen weten dat staal eigenlijk voor een hoop problemen kan zorgen in beton. Als staal gaat roesten, dan heb je vaak betonschade. Maar je hebt ook meer ruimte voor beton. Je kan het makkelijker aanbrengen, minder grindnesten. Uiteraard lagere bouwkosten, minder staal aan te voeren, minder staal te verwerken. Beton wordt ook eenvoudiger te recyclen, want als je beton gaat crushen, vermalen naar de einde levensduur, dan is het altijd het staal vervelend, dat kom je tegen. En hoe minder staal, hoe makkelijker dat gaat. Het enige wat je moet doen, is je moet een scheur accepteren. En dat moeten we met elkaar doen. Dat moet een opdrachtgever doen, dat moet een constructeur moet daar positief in staan. Maar wij zeggen, als je een scheur accepteert van 0,2 in plaats van 0,1 mm, geen probleem, want door Healing Agent gaat die scheur gewoon dicht. Als we nog even een zijsprongetje maken naar het klimaatakkoord, een opgave die voor ons allemaal geldt, niet alleen in Nederland, maar ook de rest van de wereld. Zou je deze technologie toepassen, dan bespaar je alleen in Nederland al gauw 120 kiloton CO2. En over wereldwijd is dat ongeveer 60.000 kiloton
kiloton CO2 per jaar. Ja, dus een uitdaging voor ons allemaal, denk ik. En ik denk ook dat de constructeur ook een beetje aan zet is om onze gamechanger te ondersteunen. En ik geef graag het woord terug aan Mark om... Bart, hartelijk bedankt voor je presentatie. Sansu, jij gaat wat verder in op de techniek. Bij deze, woord aan jou. Ja, dankjewel Mark. Ja, ik zal wat dieper ingaan op de mogelijkheden omtrent krimpwapeningreductie bij het gebruik van self-healing concrete. Dit zal ik doen door eerst de aandachtspunten te highlighten die voor de goede werking van self-healing concrete. Vervolgens wil ik met één case study laten zien wat de mogelijkheden zijn op besparingen op het gebied van kilogram staal en kosten. En tenslotte wil ik afsluiten met de mogelijkheden wat het met zich meebrengt bij op gebruik op landelijk niveau. Op het gebied van CO2-emissies en kilogram staal weer. Nou, voor een goede werking van self-healing concrete is continu hydratatie nodig. En dat is ook wat we hebben bij lekkages. Daar is altijd water aanwezig. En verder hebben we factoren zoals wand- en vloerdikte. Die hebben invloed op de maximale scheurwijdte die wij kunnen accepteren. Wij hanteren namelijk een maximale stroomsnelheid in de scheur. En die is natuurlijk afhankelijk van de wand- en vloerdikte en de waterdruk die erop zit. En deze worden bepaald aan de hand van de maximale, vergeleken met de maximale scheurwijdte voor de waterdichtheidseisende norm. Nou, zoals ik eerder zei, is de maximale scheurwijdte afhankelijk van een aantal factoren. Deze zijn vrijwel goed aan te passen vrijwel vroeg in het ontwerpstadium. De gewenste scheurwijdte die is afhankelijk van de stroomsnelheid in de scheur. En de gewenste scheurwijdte die bepaalt ook de maximale dosering. De dosering is ook weer afhankelijk van de hoeveelheid klinker. En door deze twee factoren aan te passen in het ontwerpstadium kunnen wij de scheurwijdte bepalen. En de scheurwijdte die bepaalt weer de hoeveelheid wapening. Nou, als wij zeggen dat wij een grotere scheurwijdte accepteren, kunnen we de wapening daardoor verminderen. En hoeveel dit met zich meebrengt, kunnen we straks in de sheet zien. Ik wil hier nog eerst laten zien hoe dat constructeurs die bepalen de scheurwijdte aan de hand van de tabel van Lohmeijer. Rechts ziet u de tabel van Lohmeijer. Daar zien we de scheurwijdtes lopen van 0,05 mm tot aan 0,2 mm. Dit is afhankelijk van de verhouding tussen waterhoogte en wanddikte. En links ziet u een tabel van de Basilisk. We hebben ook een soortgelijke tabel gemaakt. En deze is gemaakt op basis van de stroomsnelheidformule. De tabel van Lohmeijer is gebaseerd op experimentele testen, maar onze tabel is gemaakt door de formule van Poisson. U kunt hier, in de volgende tabel heb ik deze twee tabellen samengevoegd. Hier zien we ook dat de tabel van Lohmeijer, die eindigt op 0,2 mm. En daar waar Lohmeijer eindigt, daar begint de tabel van Basilisk Healing Agent. Hier kunnen de scheurwijdtes oplopen tot wel 0,8 mm. Nou wil ik met een kleine case study laten zien wat de besparingen kunnen zijn op het gebied van kilogram staal en kosten. Het gaat hier om een case study van kelderwanden. Hier is in het ontwerp een waterdichte membraan meegenomen en deze is ontworpen op 0,15 mm scheurwijdte. Nou, door het toepassen van self-healing concrete is een waterdichte membraan overbodig en kunnen we de scheurwijdte verhogen van bijvoorbeeld 0,15 tot 0,25 mm. De reductie in krimpwapening is op dit gebied dus 32 kg per kuub en aan staaloppervlak is dat gemiddeld zo'n 34%. En als we de adviesprijs van Healing Agent meenemen, levert dit nog steeds een besparing op van €5 per kuub. En hierin is nog niet de besparing meegenomen van het vervangen van de waterdichte membraan. En ook niet de besparingen op lange termijn, zoals minder onderhoud en langere levensduur. Dat was de besparing op het projectniveau. Als we kijken naar landelijk niveau, dan zeggen we dat CO2 heeft gemiddeld zo'n 2 kilogram staal heeft bij de productie gemiddeld zo'n 2 kilogram CO2-uitstoot. En als we kijken naar het jaarlijks betonverbruik in Nederland, is dat voor civiele werk zo'n 2 miljoen kuub. En als we gemiddeld van 0,1 naar 0,2 mm gaan als scheurwijdte, kunnen we 30 kilogram staal per kuub gemiddeld besparen. Dat levert zo'n 60 kilogram per kuub CO2 op. En met 2 miljoen kuub per jaar komt dat op zo'n 120 kiloton, zoals mijn collega Bart net ook al zei, besparing aan CO2-equivalent per jaar. Nou, als we dat allemaal even samenvoegen,
kort alle voordelen bij elkaar. En krimpwapeningreductie levert niet alleen voordelen op het gebied van kosten, maar ook in de uitvoering. Minder staal, minder handelingen, dus ook minder risico. CO2-reductie en andere membranen zoals speciale coatings blijven overbodig. En ook is een langere levensduur en minder onderhoud nodig. En omdat membranen en coatings overbodig zijn, komen we vaak uit op een business case. En dan nemen we niet eens de besparing aan kosten mee gerelateerd aan langere levensduur en minder onderhoud. Maar alleen nog aan de directe kosten. Ja, dank jullie wel. Oké, Sansu. Ook vriendelijk bedankt voor je presentatie. Dan wil ik nu de bezoekers uitnodigen ons vragen te stellen. We hebben alvast een paar vragen van Michael aan Bart. Interessant technologie. Maar mijn vraag is, kan dit ook al in de praktijk worden toegepast? Ja, goede vraag, Michael. Het antwoord is ja. Kijk, scheurwijdte in beton is toch altijd een afspraak tussen opdrachtgever en opdrachtnemer. Hè. Wat wil je accepteren? En ook gezien de omstandigheden, wat kan je accepteren? En wij zeggen, we gaan, blijf nou binnen die marge, binnen die afspraken, zeg maar tot zo'n 0,3 mm. Dus daarin kan je gewoon afspraken maken met je opdrachtgever, dat je een iets grotere scheurwijdte accepteert. Want het voordeel is, door die healing agent gaat die scheur ook gewoon dicht zitten. Dus het antwoord is ja. Oké, vraag aan Sansu. Hoe zit dat precies met de regelgeving als je kiest voor een grotere scheurwijdte? Ja, in de regelgeving, er zijn eigenlijk twee regels voor. Één voor waterdichtheid en één voor de milieuklasse in de Eurocode. Als we kijken naar de milieuklasse, dan is de strengste daar eigenlijk 0,2 mm. En dat is eigenlijk de minst strenge voor waterdichtheid. Dus wij zitten daarmee, als we 0,2 mm accepteren, nog onder. En als we groter dan 0,2 accepteren, dan zitten we qua milieu-eisen ook nog steeds vaker onder het 0,3 van minimum. En dat gaat eigenlijk om open scheuren, dus dat is eigenlijk ook nog open ter discussie. Maar daar gaat het om open scheuren die wij accepteren, maar wij zeggen ook dat we de scheuren dichten, dus daar komt nog eigenlijk wat extra voordeel bij kijken. Oké, een vraag aan Bart. Wat zijn de ideale toepassingen waarbij het reduceren van krimpwapening mogelijk is? Ideale toepassingen. Kijk, het is een nieuwe technologie en wij begrijpen natuurlijk ook wel dat een nieuwe technologie altijd wat aanpassingsvermogen vraagt van de markt. En aan de andere kant leven we in een tijd dat we misschien vaste waarden zullen moeten loslaten en ons meer moeten begeven in een wat onzekere positie om te komen tot een verbetering. En als je kijkt waar Healing Agent traditioneel al nu al voor gebruikt wordt, is waterdichtheid van kelders, parkeergarages, vloeren, waterbassins, noem maar op. Zo gebruiken we het wereldwijd. En nu gaan we natuurlijk een stapje verder. Maar het laat onverlet dat die toepassingen nog steeds gelden. Algemeen zou ik zeggen van ga Healing Agent gebruiken in plekken, locaties waar je minder onderhoud wil hebben. Waar je moeilijk bij kan, in tunnels, waar beschikbaarheid heel belangrijk is. Dat zijn ideale plekken voor de toepassing van Healing Agent. Als je kijkt naar krimpwapeningreductie, ja, dan zal je eigenlijk, als je goede afspraak maakt met je opdrachtgever, ja, dat werkt het goed uit met je constructeur, dan zou je het eigenlijk overal kunnen toepassen. En dat is belangrijk, waar water in contact kan komen met beton. Want we hebben water nodig als die activator om die Healing Agent aan de gang te helpen. Bedankt. En een vraag aan Sansu. Kan je ook iets meer vertellen over de gemiddelde hoeveelheid aan reductie? Bijvoorbeeld met percentages? Ja, de percentages. Als we gemiddeld gaan van 0,1 naar 0,2 gemiddeld gezegd, is de besparing afhankelijk weer van de wanddikte van de constructie ongeveer zo'n 30% minimaal, kunnen we wel zeggen. Als we lager gaan, bijvoorbeeld van 0,05 naar 0,15, dan is die besparing wel veel hoger. Dat kan wel oplopen tot 50% of meer. Maar omdat 0,05 niet zo heel vaak voorkomt in de praktijk, gaan we gemiddeld uit van 0,1 naar 0,2 mm. En dat is ongeveer zo'n 30% aan staaloppervlak.
Wat is het voordeel van de klant bij het reduceren van krimpwapening? Ja, uiteindelijk, Arthur, gaat het inderdaad daar allemaal om. Hè? Het voordeel van de klant. De klant heeft natuurlijk als voordeel dat hij sneller kan bouwen. Want je gaat minder wapening aanbrengen op de bouw. Dat kan sneller. Eigenlijk gaat het proces meer verschoven naar de betoncentrale. Want de healing agent wordt toegevoegd bij de betoncentrale. Dus sneller bouwen, minder kosten. Staal kost ook geld. En als je dan even het in milieuperspectief trekt, dan is het voordeel voor de klant ook dat hij een gebouw neerzet dat een lagere CO2-footprint heeft. En wij zien dat dat steeds belangrijker wordt en met name overheden gaan selecteren op niet alleen geld, maar ook de impact op het milieu van het doen en laten. Dus ook als een gebouw of een constructie of een brug of een tunnel wordt neergezet, wat is de impact daarvan? Wat is de impact op CO2? En nogmaals, ik zei het al eerder, wij hebben een behoorlijke CO2-reductieopgave. En dit kan hier direct vanaf morgen al bij helpen dat wij die doelen gaan halen. Ik hoop dat jullie net zo enthousiast zijn over het reduceren van krimpwapening met zelfhelend beton als wij dat zijn. Ieder project is natuurlijk weer anders. We hebben nu verschillende cases doorberekend en we zien over het algemeen een reductie van 30 tot 50%. Daarnaast wil ik u uitnodigen met ons het gesprek aan te gaan, zodat we gezamenlijk kunnen kijken waar we bij uw projecten krimpwapening kunnen reduceren. Dit kan natuurlijk via ons e-mailadres info@basiliskconcrete.com, staat ook boven in de chat, via onze website, maar ook zo dadelijk op onze stand. Laten we nu doorgaan met de verdere vragen. Ik begin met een vraag van Marcel. Zijn er al ervaringen met de werking van het systeem in de praktijk? Naast de case study, labstudie. Ik denk dat die best bij jou past, Bart. Ja, het antwoord is ja. In 2017 hebben wij een waterreservoir in de Botlek. Dat was het eerste project. Dat hebben we gedaan. Inmiddels hebben we meerdere projecten gedaan. En op dit moment zijn we bezig met een project in Vlissingen met een waterzuiveringstank, een nabezinktank voor een waterbedrijf daar. Vraag van Jens. Ik denk dat het beste bij jou past, Sansu. Hoe lang duurt het proces vooraleer een scheur van bijvoorbeeld 0,2 zich sluit? 0,2 mm zich sluit. Hoe lang duurt dat proces? Dat kan, afhankelijk van de omstandigheden is dat ongeveer zo'n 42 dagen maximaal. 42 dagen. Ja. Een vraag van Christian. Welke druksterkte is haalbaar in het beton ter plaatse van de herstelde scheur? Mark. Ja, die vraag krijgen we vaker. De scheur is normaal is uit loze ruimte. En die wordt nu gevuld met kalksteen. Kalksteen heeft een mindere druksterkte dan beton. Maar doordat er oorspronkelijk een scheur zat en nu gevuld is met kalksteen, zie je geen negatief effect op de gewenste druksterkte, de ontwerpdruksterkte van de beton. Oké, een vraag van Patrick. Kan deze techniek voor alle milieuklassen en blootstellingen toegepast worden? Ja, alleen voor milieuklasse XF, als ik het uit mijn hoofd weet, de wat meerdere zure milieuklassen, daar zullen we even in gesprek vooraf moeten gaan, want de bacteriën die hebben ook de alkaliteit nodig in het beton en als dat wordt aangetast, dan zou dat ook misschien de werking van de bacteriën kunnen beïnvloeden, maar dat kan op gesprek zou dat mogelijk kunnen zijn. Okay. Alleen de zure klassen, maar de zeer zure, like XF3. Een vraag van Michael. Hoe zit het met de verwerkbaarheid? Verandert er iets in het mengproces en waar moet het worden gedoseerd? Zoals ik zei, wij doseren op de betoncentrale. En wat wij eigenlijk doen is we gaan in overleg met de betontechnoloog daar. En meestal, omdat het nog het product in een acceptatiefase is, doen we dat zo vroeg mogelijk. En maken wij proefkubussen voor die tijd. Nou, je hebt altijd wat tijd nodig, dus dan moet je wel 2 maanden van tevoren beginnen. En we zien eigenlijk geen negatief effect in de verwerkbaarheid van de beton.
Ook maar omdat de dosering relatief laag is ten opzichte van de kubieke meter. Je praat over tussen de 5 à 6 kilogram meestal wat we doseren in beton. En dat tast de verwerkbaarheid niet aan. Dankjewel. Een vraag van Piet. In voorbeeld case wordt alleen over waterdichtheid gesproken. Zou de agent ook gebruikt kunnen worden om grotere scheurwijdtes met betrekking tot duurzaamheid milieuklasses toe te passen? Ja, ook dat is een interessante vraag. Want kijk, Healing Agent is oorspronkelijk ontworpen om door de TU Delft door scheuren te dichten in het kader van duurzaamheid. Want iedere scheur is in feite een bedreiging van beton, terwijl we weten dat de meeste beton wel scheurt. En dat kan, de scheurwijdte afdeling is afhankelijk van de dosering. Dus hoe meer Healing Agent je doseert, hoe grotere capaciteit hebt om scheuren te dichten. Nou, wij zeggen wij gaan tot 1 mm en dan doseer je ongeveer zo'n 15 kilo Healing Agent. En we denken ook niet dat je verder moet gaan. A, is het commercieel niet aantrekkelijk. En B, is op het moment dat je scheuren hebt van 1 mm in beton, is het toch ook wel verstandig dat een constructeur eens een second opinion neemt van wat is er met die beton aan de hand. Want er zit natuurlijk ook wapening in. Als scheur makkelijk 1 millimeter kan scheuren, dan moet je toch iemand anders even laten kijken van wat er aan de hand is. Dus wij gaan tot 1 millimeter. Voor duurzaamheid is dat goed te doen. Commercieel wordt het wel heel lastig. Meestal is het zo'n 0,4, 0,5, 0,6 millimeter waar we op uitkomen, ook gezien de kosten. Maar ja, 1 millimeter is het maximum. Groter dan 1 millimeter zou ik niet adviseren om dat te doen. Oké, dankjewel. Een vraag van Johannes. Ik denk, Sansu, dat deze goed bij jou aansluit. Wat zouden eventuele voor- en of nadelen zijn in het Caribisch klimaat? Met name hogere temperaturen, UV, zoutschades. Ik denk dat Bart moet dan denken. Ja, nou, ten eerste juich ik toepassing in het Caribisch klimaat ontzettend toe, want dan kom ik graag kijken. Daarnaast is het, zout heeft geen invloed. Hè. We hebben een hele goede relatie, een klant, een distributeur in Saudi-Arabië. En daar is het zoutgehalte vele malen hoger dan in Nederland. En zout heeft geen invloed op de activiteit van de bacteriën en op de limestone ontwikkeling. De temperatuur ook niet. Er zit wel een bovengrens aan de temperatuur, maar dat is zo ongeveer 60, 70 graden zijn. En de ondergrens zit er ook bij bacteriën. Bacteriën groeien langzamer naarmate het kouder wordt. Maar daar hebben we in het Caribisch gebied ook geen last van. Dus, en UV, nee, ook niet. Dus sterker nog, we hebben een relatie in betonstraling in Curaçao die ook ons product verwerkt. Oké, bedankt. Bart, ik zie zo net dat je door de heer Johannes Koppers bent uitgenodigd. Nou, het mag nog op het ogenblik, dus ik ga een ticket boeken. Ja, dat is meer een opmerking, denk ik. Piet Barten deelt, dank voor het antwoord. Een scheurwijdte-eis van 0,4 mm zou voor tunnels al een aanzienlijke besparing op hoofdwapening geven. Ik denk dat we daar nog op willen reageren. Ja, zeker. Alleen als je naar 0,4 mm gaat, dan, ik ben geen constructeur, maar dan zit je eigenlijk qua scheurwijdte al sowieso te hoog binnen de eurocode. Dus ik denk dat wij niet verder dan 0,3 moeten gaan. En dat is ook eigenlijk het achterliggende verhaal van ons. Wij blijven binnen die eurocode. Je kan makkelijk tot 0,3 gaan. 0,4, ja, dan krijg je andere problemen. Dan krijg je problemen met de norm. En wellicht is dat iets voor de toekomst, maar vooralsnog zeg je van blijven wij tot 0,3 en gaan wij niet hoger in zulke situaties. Oké, bedankt Bart. Een vraag van Peter de Boer. Zijn er contacten met grote opdrachtgevers als Rijkswaterstaat, ProRail, etc.? Wat zijn hun meningen over grotere scheuren? Ja, er zijn contacten met Rijkswaterstaat. Op dit moment zitten wij aan tafel met Rijkswaterstaat met dat heet volgens mij innovatieloket. En wij zijn nu as we speak een demo-ontwerp aan het uitwerken voor Rijkswaterstaat samen met de provincie Noord-Holland.
En ProRail hebben we wat contact mee, maar geen concrete dingen. Wel aardig om te zeggen dat we ook op dit moment met de Deutsche Bahn in Duitsland demonstrators aan het uitwerken zijn. Eén is in de tunnel in München. En die andere is het uitwerken van embedded rail slabs. Waarbij een demo slabs gaan optuigen. En ook aantonen dat je dus wapening kan reduceren. Je kan zich voorstellen dat als jij 30% wapening kan reduceren in een hoge snelheidstraject van Berlijn naar Wenen, dan maak je natuurlijk een enorme CO2-winst. En dat is voor een opdrachtgever als Deutsche Bahn, die de verantwoording daarin neemt, kan het heel belangrijk zijn. Dus ja, daar zijn goede contacten mee. Okay. Dankjewel. Vraag van Johannes Koppers. Beïnvloedt jullie product de hechtingswaarde bij bijvoorbeeld het aanbrengen van 2 componenten coatingsysteem? Bij wie mag ik hem plaatsen? Bij Bart. Bart? Als je beton hebt en kijk, wat wij eigenlijk zeggen is, we proberen niet te coaten. Hè? Coaten is toch weer onderhoud in de toekomst. En als je kan voorkomen dat je moet coaten, ben je denk ik voor alle partijen beter af. Maar goed, coaten kan ook esthetische functie hebben. En dus het ligt natuurlijk, de bal ligt daar bij de opdrachtgever. Ja, dan moet je je ondergrond goed voorbehandelen. Scheuren tot 0,3, 0,4 mm zullen geen invloed hebben op het coatingsysteem. Een beetje afhankelijk van welk coatingsysteem je kiest. En we houden wel rekening mee dat er dus scheuren in kunnen zitten. Ik zou ook niet te snel coaten. Ik zou wachten tot de hearing agent de tijd heeft gehad om die scheuren af te dichten. Dus als je praat over warme gebieden ongeveer zo'n 30 dagen en koude gebieden iets langer. En ja, dan goed voorbehandelen en dan coaten met een coatingsysteem wat scheuroverbruggend is. En dat zijn denk ik heb niet zoveel verstand van coating, maar meestal de polyurethaancoatingen die kunnen dat goed aan. Okay. Ik zie dat Johannes nog even gereageerd heeft. Hij, ja, in parkeergarages wordt natuurlijk veel gecoat. Dat voorbeeld houdt Johannes naar voren. Nou, parkeergarages, ja, wordt inderdaad veel gecoat. En ik merk wel dat er een beetje aarzeling komt om dat coaten, omdat je toch elke keer die onderhoud meeneemt. En bovendien, in mijn ervaring, parkeergarages, oké, je moet coaten, maar als je gaat coaten, wordt die vloer glad. Dus ga je instrooien en dan wordt die weer erg vuil. En wat we tegenwoordig vaak zien is dat ze alleen de beleiding aanbrengen en dus de beton, de rijbanen gewoon ongecoat laten. Uiteraard is dat weer een keuze van de opdrachtgever, maar ook hier geldt het scheuroverbruggend coatingsysteem tot 0,4 mm. Dat moet geen probleem zijn. Oké, dus ook qua hechtingsproblemen met coatingsystemen is allemaal niet aan de orde. Nee. Maar goed, nogmaals, het takes two to tango, hè? Dus je hebt wel de specificaties van die coatingleverancier nodig. Dat moet wel op elkaar passen. We gaan hem de sessie sluiten. We hebben dus een presentatie gegeven over het reduceren van krimpwapening. Waarbij we dus de constructeur aan zet zetten om te kiezen in plaats van voor een waterdichtheidseis van 0,05 te kiezen of te gaan ontwerpen op de milieuklasse-eis van bijvoorbeeld 0,15, omdat we met de waterdichtheid met het self-healing concrete kunnen voldoen. Dat geeft ons dus veel mogelijkheden om te gaan reduceren aan krimpwapening. Nogmaals, vriendelijk bedankt namens ons gehele team. Dank u wel. Ja, hopelijk snel tot ziens.